Goedenavond, het is zondag 8 december en je kijkt naar Zeeland Nu met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. In de Oostkerk in Middelburg trad vanmiddag een Syrische band op. Een bijzonder moment nu het nieuws uit Syrië komt dat het regime van Assad is gevallen. Today we liberated. Today Syria is free. De afgelopen 3 dagen ging geslapen, alleen geslapen 35 minuten. Die 35 minuten ik geslapen, Assad weg. Ja. Als u dit nieuws zo volgt, bent u dan hoopvol over dat u misschien ooit terug kan keren naar Syrië? Ja, die ben ik goede vraag. Ja. Elke mens willen gaan naar zijn land. We moeten wachten binnen korte tijd, omdat niet veilig nu. Naast deze meneer wilden andere bezoekers uit Syrië niet reageren omdat ze het nieuws nog te vers vinden en niet weten of ze nu blij of bang moeten zijn van wat er komen gaat in hun thuisland. 3, 2, 1, go! Met een druk op de knop veranderde de haven van Zierikzee gisteravond in een sprookjeswereld met licht en projecties. Ondanks de barre weersomstandigheden kwamen er toch wat mensen naar de eerste avond van Lichtkunstfestival Zeelicht. Heel mooi om te zien. Ik heb nu een kleine kilometer gelopen, denk ik. En vind het heel indrukwekkend. En ook de animaties tegen de gebouwen aan. Erg mooi om te zien. En met name de ballen, dat soort lichtorgel denk ik dan, vind ik het meest mooie. Ja, prachtig. Het zijn 9 lichtkunstwerken die hier op de strip van Zuidhavenpoort tot en met het Havenplein te zien zijn van internationale kunstenaars. De kunst wordt op deze manier laagdrempelig gebracht en de organisatie hoopt hiermee de Zeeuwen met elkaar in contact te brengen. Dat men hier naartoe komt, bijvoorbeeld met vrienden en dergelijke, maar ook dat ondernemers zich verenigen en ook verbinden. Dat zij hier activiteiten omheen kunnen organiseren om met elkaar leuke dingen te doen. Het festival duurt nog tot en met 14 december en is iedere avond gratis te bezoeken. Er zijn gisteravond in de provincie 2 ongelukken gebeurd met auto's waarbij alcohol in het spel was. Bij dit ongeluk bij Heinkensand raakte 1 iemand gewond. Een 38-jarige man werd kort na het ongeluk aangehouden omdat hij had gedronken. Het ging ook mis bij de Schroebrug in Middelburg. Ook daar klapten 2 auto's op elkaar. Een 21-jarige bestuurder had meer dan 2 keer te veel gedronken. Ook werd verboden vuurwerk aangetroffen in een van de auto's. Dat is in beslag genomen. Geheel in de sfeer van december wordt komende week een gedeelte van het stadhuis van Middelburg ingepakt met netten. De aanleiding is echter niet feestelijk. Nee, dat klopt. We zijn natuurlijk een tijdje al met de voorbereiding van de renovatie van de gevels bezig. En vooruitlopend daarop moeten we nu eigenlijk maatregelen nemen om gevaar te voorkomen. En dat betekent dat we netten gaan plaatsen, steenvalnetten. Om te voorkomen dat er toch gruis naar beneden komt wat gevaar voor de omgeving gaat opleveren. Al eerder werden in 2020 voor de balustrade gaasschermen geplaatst. En in 2022 aan de zijkant van het stadhuis netten aangebracht. Hoog tijd voor een grondige opknapbeurt zou je zeggen. Die staat op de rol, maar dat duurt nog even. Nou, we hebben met flora- en fauna-wetgeving te maken. En dat betekent dat er vleermuizen zijn aangetroffen. En dat betekent dat we dat in het voorjaar nog een keer opnieuw moeten doen. En eventueel zelfs maatregelen moeten treffen. En daar heb je dan weer 6 maanden de tijd voor nodig om die te nemen en te zorgen dat dat gewend. Alle labmiddelen zijn volgens de wethouder voldoende om veilig onder de muren van het stadhuis te kunnen wandelen en fietsen. Er wordt sowieso met enige regelmaat onderzoek gedaan. De Monumentenwacht doet dat bijvoorbeeld ook. En dan wordt er ook geklopt. Dan wordt er ook wel loshangend puin van afgehaald, zeg maar. Dus in dat opzicht denk ik dat dat wel te voorkomen is dat er echt ongelukken gebeuren de komende tijd. Dus we hebben eigenlijk min of meer de garantie gekregen dat dit afdoende is in ieder geval. Het plaatsen van de netten gaat €63.000 kosten. In 2026 volgt als het goed is de grote restauratie. Daar is alvast 10 miljoen voor gereserveerd. We begonnen deze zondag bewolkt en regenachtig. In de middag werd het wel vrij snel droger vanuit het noordoosten en kwam soms ook eventjes een opklaring voor. De temperatuur die lag zo tussen de 7 en de 8 graden en er stond een stevige noordoostenwind. Nou, vanavond komt plaatselijk nog een opklaring voor, maar vannacht domineert de bewolking met lokaal een drupje regen. Minima rond 5 graden bij een doorstaande noordoostenwind.
Nou, morgenochtend is het bewolkt, maar eerst wel overwegend droog. Morgenmiddag krijgen we vanuit het oosten te maken met wat lichte regen. Bij temperaturen van maximaal 6 tot 7 graden. Met nog altijd een stevige noordoostenwind die het voor het gevoel extra koud zal maken morgen. Nou, vanaf dinsdag volgen een aantal droge dagen, maar is het op dinsdag en woensdag wel overwegend bewolkt. Vanaf donderdag komt er wel wat meer ruimte voor de zon en dan oogt het ook gelijk wat vriendelijker buiten. De temperaturen komen iets onder de norm te liggen voor deze tijd van het jaar en dalen overdags naar een graad of 5, met later in de week ook een toenemende kans op lichte vorst in de nacht. En tot zover nog een hele fijne zondagavond en graag tot morgen.